Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Vierding. Helemaal uit jou naar Ieron. Ja, bij Sjoerdersen. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Jacob van Sjoerdensa. Sjoerd van Sjoerdensa. Sjoerd van Sjoerdensa. Richard van Sjoerdensa. Vertel even het ontstaan van Sjoerd en zo. Bij waar dat begon? Bij Sjoerd of bij Sjoerd? Ik denk dat dat bij Sjoerd begonnen is. Ja, het wie van hen solo project. Toen is later maar een duo verder gegaan. Uiteindelijk is Sjoerd erbij inkwam en Richard kwam in als bassist. En toen kwam Jacob redelijk gauw ook. En toen ben we eigenlijk naar hoe lang is het al in? Heel laat zijn mijn jongen. Dat is ook al heel lang ik erbij ben. Dat is al haast 4 jaar, joh. Dit 4 jaar in is het dus eigenlijk ja. Wat wie hem eerste idee van de muziek? Gewoon een beetje spelen, jammen wat? Of? Nou, Sinterklaas kwam voornamelijk eigenlijk gewoon mijn ideeën omzetten op gitaar. En dat werken zich hier in de Overrond eigenlijk het meeste uit. Hier de teksten kleren, de gitaarpartijen, hier is een goed askleren altijd in. En wie die in uw dingen een beetje erbij. Verhaal vertellen, maar mijn muziek alle aspecten van het leven benemen. En nu hebben we wat meer ook de stevigere lijn erachter. We zijn eigenlijk begonnen meer op dit ding, de mooie cajon. Ja. Vroeger, maar toen was het voor mij een beetje saai. En dan had ik op een vaststelde in van jongens, doe eens op een elektrische keyboard. Hij speelt op een akoestische gitaar, versterkt. En hij speelt op een bas, versterkt. En ik dacht van ja. Dan speelt er ook ik hoor hammen, als het stoot om. En ik zit van, ik ga zo'n mooi drumstel stingen. En ik dacht van, die maak ik echt broeken. Wij kunnen een feesttent vol spelen. Ja. Ik bedoel, kom op. Dus, en toen kwam op een gegeven moment, ik ging echt wel nummers die koen dat ik wel. Maar toen zei Sjoerd, ik moet achter dat drumstel springen, want dan krijg je het meer vorm. Ik weet nog wanneer het begonnen is. Nou. iPop. Ja. Daar weer de troslag. Toen zie ik daar ook op een cajon. Ga maar noemen Woordpiek. Dat komt op een gegeven moment in de Frieske Top 100 geworden. Hoe ben je hem op dat nummer kan? Daar had je het skreun en bij wat voor idee had je het skreun? Dat ik de verhaal van Huisheid van Jaartiers, die is opgegroeid in de Salomo Levingsstraat in de Westrein. En dat vond ik altijd machtig mooi. En Huisman die kwam van de Turfkes. De Turfkes in Broeksterwaard, dat wie Jaartiers wie dat een begrip. Maar ik bedoel, ja, de meeste van jullie daar zei het niet. Maar ik denk, wat is mooi om zo'n nou uit te bundelen. En waar kom ik bij? Wat ben op de 2 slachten waaruit ik ontstaan ben? Pak dat. En de Waardske geest, de Waardske spirit, die moet er natuurlijk even in. Ik wil het maar een beetje roeger, want zo ben ik opgegroeid. Dus dat weer het idee erachter. En we gingen toen ook wat contact met Emiel. En dat was natuurlijk de juiste man om daarbij te beloeken. Goed jongens, dat is Woordpiek, jongens, die is eruit. Maar er moet eigenlijk een oor nummer in, begrijp ik? Ja, en dat is nummer de laatste. Daar gaan we een clip van maken, Verline hier. Dat verhaal is van mij heel puur en heel echt. Dat is van een kameraad van mij die het verlijn had aan kanker. Hij had een ontzettend mooie levensvisie. Hij was heel wijs de 30 door de wij vol. Maar hij zei, tuurlijk ik hier nog graag langer werden wil. Maar hij zei, ik ben heel blij met het leven dat ik honger heb. En wij zongen en wij bolten en wij proosten op het leven. Op de tijd die hij us mij daar joeg. Op de tijd die hij us mij daar joeg. Maar je hem geeft voor de laatste dus? Absoluut. Stem op Sjoerd en zo. En wij zongen en wij bolten. De laatste. De Frieske Top 100.